een goeie. Ja, wel mooi, dat is een grote tuin. Maar er zit ook wel een bult te werk in, ja. Nou, lekker dit stukje, lijkt het al knap. Maar hier is die aan de appelboom. En er zit nog steeds een hele protte appels in. En die zien er ook best wel goed uit, ja. Maar die vallen natuurlijk al hier op de grond. En ja, dan moet ze ook oproemen. Nou, dat oproemen dat gebeurt net door kabouters. Dat moeten we zelf doen. En nou ja, klaar, dat is wat werk. Nou, hier zie je de vorige bewenster hier tussen de, hoe heet dat? Tussen die appelboom, hier zou je van dat wildgroei. Hè? Dat is voor het natuurbehoud en zo. Hè? En het evenwicht. Nou, dat hebben we voor het halen. Want, dat win je van die stroken. Spingraag. En die zie je hier dan tussen. Nou, dat wie van het gas, dat wie zo heeg. Nou, dat is een peker mee en dan is dat weer voort. Maar die appels, ja, dat is wel een dingetje, ja. Hij hing het naar vol bij hem. Nou, mocht het dan niet wijzen dit appelmoesmeidje wil of appeltaart, dan heb je nog genoeg. Dus kom je maar heen, bel je even aan en dan kun je een appelziekje. Die hing hier echt wel mooi aan de BMW. En dat tuintje staat nog steeds mooi in de jaskleur, hè. Nou, ik zal nog even wat omvaaien. Kennen we wat in een container, die groene container, die is iedere week is zwier als leer. Dan leert het in het doos. Dus kom gerust del, als je nog appelmoesmeidje willen. Of appeltaart. Laters.